Wij zijn nu in het huis waar Henk gebruik van mag maken, het hele jaar door. Dus wanneer, nou ja, daarom mag ik hier ook zo nu en dan overnachten, want het zijn wel lange afstanden die je moet rijden. En, dus als je 2 keer getraind hebt op maandag en dinsdag moet je weer 2 keer trainen en nou, je stapt om 5 uur, half 5 's middags de auto in naar huis en je bent 5:30 thuis en je moet volgende ochtend om 5:45 in de auto zitten. Nou, dan heb je wel eens avonden dat je hier dan kan overnachten en dat is wel prettig, want elke week 6 keer, want we zijn niet 6 dagen in de week, om 6 dagen in de week elke dag op en neer te rijden, dat is soms wat te gek. En waar is Henk zelfs nou? Henk is nou het stadion. Oh. Die was hier vanochtend vroeger heen gegaan en nou, die zat er al even met Diane en de kinderen en ik kwam zo straks hier en zei, nou, dit duurt me veel te lang hier, ik ga lekker in het stadion. Een hele grote stap kan dit zijn voor de club De Graafschap. En voor onszelf ook natuurlijk, hè. Na Cambuur in 2013 gepromoveerd naar de Eredivisie. En nou, vorig jaar dan met Vogels mocht ik dan kampioen worden en als dat nu weer gebeurt, ja. Leuke cv zo langzamerhand, hè? Ja, dan moet je eigenlijk daarna gewoon stoppen. Superboeren uit de Achterhoek, de Graafschap, de Graafschap. De superboeren uit de Achterhoek, de mooiste club van platteland. Etje. Heide. Richie. Ja, jongen. Goed? Ja. Mooi. Hoe is het gevoel? Mooi. Echt goed. Mooi. Sander en Henk, hoe bevallen die hier bij de club? Ja, heel goed. Kijk, ik denk dat Sander en Henk allebei personen zijn die gewoon makkelijk mee om te gaan zijn. Ja, je moet zelf gewoon normaal doen. Dat zegt Henk ook elke keer. Gewoon lekker normaal doen. Je eigen ding doen, gewoon je werk doen. En dan is het gewoon een hele makkelijke trainer om mee te werken. En, ik denk ook zo dat het hier in de staf zo wordt opgepakt. Kunnen we nog een beetje Fries praten, hij of nee? Ik praat het niet, denk ik, hè? Stalers, hè? Ik praat niet, hè? Snekers, hè? Snekers, hè? Snekers is een beetje nul, is een beetje. Ja, mooi dakje. Zo, jongen. Zin in. Hoe is maar de zenuwen, Henk? Ja, best. Op dit moment mooi rustig. Maar dat leren, hè? Nee, maar het is mooi rustig. Maar zo, ik weer vanmorgen wel hoe laat ik wekker, kwartier voor 4 maar zo. Toen had ik nog even slaap gelukkig. Je liet mijn vrouw me even lezen. En toen ben ik weer jou wachten. Nou, toen ben ik weer mooi heen met gezin. Nou moet ik wel beginnen haast. Dat is lange dagen. Nou, die vrouw zei wel, ja, je wil wat onrustig, ga ik hoe je niet met u stilzitten. Nee, ik moet naar het stadion. Wist je wel, dan zit ik maar thuis en ben liever Scott nou, maar dat is druk. En nu ben ik lekker mijn eigen gang. Rink in het veld, ook even bij de meesten die het veld doen. Maar dat zijn toppers. En dan praat ik even met die jongens die de spandoeken meidje. En dan kan ik mooi het hele stadion even terug, wist je? Prima trainer, toch? Goeie trainer. Ah, fantastisch de trainer, toch? Nou, dat moet toch kunnen, nog niet? Volgens niet wel. Beetje Fries natuurlijk, is geen nadeel, maar is ook geen voordeel. Maar... Makkelijk met de club, sociaal, goede open man. Het is een nep-achterhoeker eigenlijk. Ja, dat is een nep-achterhoeker. Ja, hij gaat zich gewoon naar de cultuur gedragen. Ik denk dat hij er prima bij hoort. Maar Henk de Jong en de Graafschap, dat is oké. Prima, hij heeft een prachtig seizoen. Ja, normaal doen, gewoon eraan. Ja. En ik moet zeggen dat Henk de Jong wel een prettige trainer is om te interviewen. In die zin dat hij altijd wel iets te zeggen heeft of een anekdote heeft wat bijzonder is. Dus dat zijn altijd wel leuke gesprekken, moet ik zeggen. Qua karakter echt perfect passend bij deze club. Nou ja, voor ons is hij begonnen zonder Sander nog in eerste instantie. Hè. Later bedacht en ook in overleg met Henk van, nou, Sander moet er eigenlijk wel bij komen. Hè, want ik denk dat met name ook de combinatie super is. Het is zoveel kabaal en het is zo'n gevoel van, eigenlijk kan hier ons niks gebeuren. Het is zo voelt dat dan. Maar de hele tijd gewoon, ik had op mijn telefoon zet dat 20 maart, dat is de finale dag, dat mag het gebeuren. Dan ga ik een maand in. Dat proef je dan alles, maar dat merk je straks wel. Als het eenmaal losgaat, dan gaat het ook echt los. Ja, en we moeten het gewoon doen. Zeg, heel knap Vrijderheid schiet. Benderek en de herkansing 0-1. Almere maakt hem. Hoefdraad schiet hem binnen. De herkansing of de rebound is raak. Ja, 1-1. Tariq Tissoudali kan hem op dit moment intikken.
Mark Aluminium Diemers. Zo wordt hij genoemd aan de kant van de Graafschap, omdat hij eigenlijk vrijwel iedere vrije trap op de paal schuurt. Ja, nu dan die vrije trap en op de paal! Rebound gaat erin! 2-1! Van hem intikken! De Graafschap keert terug en de supporters komen al het veld op. En zie Jordi Rondeel ook rennen. Het is nog niet toegestaan om het veld op te rennen. Nee, ja, dat kun je wel omroepen, maar dit hou je niet meer tegen. Neem er maar één, Sander, want dat heeft ze verdiend, denk ik, hè? Nou, dat is niet de eerste vandaag, maar... Nee, ik denk dat het de derde, vierde is. Ja, nu al? Ja. Doe nog maar een kwartier naar de wedstrijd. Nou, een beetje. Kijk, met de ONS hebben we vroeger een campingelftal hadden we. Hè. Dat was eigenlijk alleen maar suipen. Dus wat dat betreft, daar heb ik niet zo moeite mee, want ik hou er niet aan. Ik ben natuurlijk al eerder met Cambuur gepromoveerd, maar dit is natuurlijk dit is geweldig. Ik heb dat seizoen volgens mij 20 wedstrijden of zo gespeeld en nu heb ik natuurlijk een veel groter aandeel gehad, veel goals, veel assists, bijna alle minuten gemaakt. Dus dat voelt natuurlijk ook wel wat meer als jouw promotie. Dus ja, dit is geweldig. Als die, want die ben weer al hier, al jou, die vrouw is hier, die broer is er. Als ze al sprutsen na de wedstrijd, nog net denk ik, hè? Nee, ik ga ze net sprutsen. Nee, heel apart, hè? Nou, ik wil wel graag wat zien, mooi achter me. Sorry, dit ga ik even filmen. Was de bril er een bij op dan? Dat één Michel zitten. Ja, ik pak maar één vast. Jeetje. Was mijn vrouwtje? Ja, die ziet helemaal kapot. Is net normaal. En wanneer is dit? Dit is het eindsignaal, daar is het eindsignaal. Ja, joi. Jezus. Net normaal. Dit is net normaal. Mooi, hè? Ja. Jezus. Zo, denk je niet in het veld op? De eerste nog net het veld op komen, maar ja, dat wist het wel. Dit is net normaal, jongen. Dat je hem dit moment hebt, dat is toek. Mooi, hè? De spelers stopt mijn emoties. Oh, sorry, dat is niet mijn bedoeling. Ja, wel smeerlaat, dikke smeerlaat. Nou, dit is geweldig. Machine. Ja, nou ja. Dit is geweldig. Maar dit vind ik mooi, emotie, Henk. Godverdorie. Mooi. Ja, mijn kameraad, mijn bandjes, mijn broeken. Ja. Top. Dat is dit haast, dit vind ik geweldig. Dit vind ik echt geweldig. Ik stuur het naar niet aan. Ja, dat vind ik echt top. Dank je wel. Mooi is, je bent zelf. Oh ja, zeker. Ja, maar ik wist nooit waar ze winnen. In de orenwedstrijd. Toen zijn ze, nou Henk, daar zitten we. Zo, lietse mansjes. Ja, hij trots zijn films. Ja, mooi, hè? Het wel, ja. Mooi, hè? Jee! Wat spanning. Ja, top. Wat lief. Wat een geweldige beeld. Compliment. Dit is mooi. Dit vind ik het allermooiste van de dag. Ik zie die Memmick even, die ziet achter u. Tren, jongen, tren. Zo mooi, ja, maar goed, dat is ook... die is natuurlijk altijd bij geweest. En nu als trainer, maar vroeger als speler ook altijd. En die heeft alles meegemaakt. En die stuurde me nog een mooi appje vanochtend. Ik pikte ook wel even een traantje, weet je wel. Die weet het ook. Hè. Boven, hè. Mijn vader die zit boven op de eerste rij, zegt ze dan. En dat appt ze dan even. En ik weet hoe verdrietig ze dan is. En hoe erg ze mist en hoe trots hij was wat ze dan zegt. Nou goed, dan zit ze hier alleen en dan is ze ook wel mega trots. En dan komen de emoties ook los. En dat snap ik en dat vind ik ook wel mooi, want dat is niks neps aan. Dus het is echt puur, en dit is op dit moment alleen nog maar genieten. Ja, en dat is mijn moeder, dus die doet alles goed. Hè?